Fietsen voor onderzoek naar de ziekte van Huntington. Dat doen Goos Pieksma en Janke Boonstra. Zij zullen Pinkstermandie de Alversterrentocht fietsen om aandacht te vragen voor deze ziekte. Huntington is een ziekte met de symptomen van ziekte van Parkinson, Alzheimer en ALS. Er is 4 miljoen euro nodig om een medicijn op de markt te krijgen die de ziekte verschijnselen maar 24, soms tot 30 jaar wil uitstellen kan. De ziekte van Huntington is erfelijk. Beide dochters hebben 50% kans dat ze de ziekte ook hebben. Als je dan nou niet lekker in je vel zit, dan denk je van, is dit het? Begint het hiermee? Want soms beginnen wel de eerste symptomen met de postnatale depressie, dat kan. En nou, als je dan denkt van, ik zit nou niet lekker in mijn vel, dan denk je misschien, is dit het? En anders denk je van, nou, ik heb gewoon even mijn dag niet. En ja. Je kan je op je 18e laten testen, als je het wil weten. Maar ik wil het eerst nog niet weten. Ik heb zoiets van, ik zie het wel. Maar als er een medicijn echt op de markt is, dan laat ik me testen. Zodat je dan ook vroeg aan de medicijnen kan beginnen. Pinkstermandie hoop je Goos en Janke de tocht uit te fietsen. Ja, we hebben redelijk wat kilometers in de been. Maar ja, je wil graag altijd nog meer vanzelf. Ja. Maar moet goed komen.